het minium hier al? Ik denk dat ik hier al bijna 12 sta. Sta je lang te wachten? Ja, nee. Wat vinden jullie ervan hier in Dokkum? Het is toch ongelooflijk hier in Dokkum, hè? Ongelooflijk. En ik mag er niks aan zeggen, want ik ben undercover. Is het zwaar, al die koffers? Het is verschrikkelijk zwaar. Echt verschrikkelijk. Maar we doen ons best. We nemen alles mee. En we komen overal. Echt waar. Overal. Deze mevrouw, die ken ik al van vroeger. Die is echt groot geworden. Echt Ja, natuurlijk ken ik Fries. Jij bent Frieske Piet? Ik ben een van de Frieske Pieten. U ziet ze er echt bij. Ik ben Hielke, hoi. Hoe gaat het? Ben je blij om in Friesland te wezen? Ja, nou ja, we kennen natuurlijk het paard in Friesland. Hè? Dus het is eigenlijk een beetje een thuiswedstrijd. Wel heerlijk, hè? Mooi en eindelijk het Sintje. Prachtig toch? Heerlijk, ja. Gaan we er nog doen? Zeker? Hier, dit is uw Sietse. Hoi. Hoi. Dit is hier van RTV onderweg. Ja, ik ben Hielke, ik ben Sietse en dit is Hielke. En tegen ben wij Hielke en Sietse. Ja. Maar we maken nou terug. Wij maken nou terug. Dus, Sinterklaas zit al op het hinder. We maken daar gewoon, ja? Wat hebben jullie bij jullie? We hebben allemaal pepernoten bij ons, maar die moeten we nog gaan maken eigenlijk. Dus wij hebben een paar bij ons, maar niet heel veel. Hebben jullie hard moeten oefenen? Ja, heel hard moeten oefenen. We zijn al elk jaar heel hard bezig. Ja, het is ongelooflijk. Ja. We zijn blij dat we in Friesland aangekomen zijn. Ja, heel goed. Heel blij. Jullie hebben al gehad en mama ook zo? Ah, nou, niet verder vertellen, hè. Was het een spannende reis? Woelige baren. Wat vinden jullie ervan? Zijn jullie zenuwachtig? Ja, heel erg. Ja? Heb je het Sinterklaasjournaal ook gekeken? Een klein stukje. Was je ook bang dat Sinterklaas niet op tijd zou komen? Beetje. Dokkum in het stadje waar iedereen zo bij Sinterklaas opkomt. Hij kan echt bijna iedereen een hand geven. Bijna iedereen behalve mijzelf. Ja. Ja, dat is een verrassing. Kijk, al deze kinderen hier en die kinderen daar thuis, die hebben voor u een tekening gemaakt. Toch kinderen? Hebben jullie een tekening gemaakt? Echt waar. Jullie mogen vanavond allemaal juichen. Wat vond je ervan? Nee. Heel erg leuk. Vond je het ook spannend? Ja. Wij zijn op het dakterras geweest en toen hebben we Sinterklaas voor ons huis gezien. Wat vond je daarvan? Ik vond het heel erg leuk om mee te maken. Toen zagen wij de stoomboot en toen gingen we naar beneden om het Sinterklaas na te kijken. En toen gingen we naar de stad om Zwarte Pieten te zien. En
En toen gingen wij nog een ster iets zien. En toen was het allemaal klaar.